Nou, ik heb hem alleen maar op de avond van mijn cd-presentatie, zeg maar, gevolgd. Ja. Exclusief. En toen is het heel goed ontvangen. Goede dingen gehoord dus. Ja, heel goede dingen gehoord. Het wordt, hoe lang heb je eraan gewerkt? Nou, van maart tot oktober ben ik daar bezig geweest. Maar voordat ik dus de Music Matters Award won, toen had ik al iets van 8 nummers staan. Wat is de Music Matters Award? Music Matters Award is een award wat je dus hebt ieder jaar van Music Matters. Music Matters is een stichting, dus dat jongeren muzikaal dus dan stimuleert om door te gaan met een ding. En dus van in Rotterdam? Hè? Ja, in Rotterdam. En ieder jaar dan nomineren ze dus talenten waarvan zij het beste talent voor Rotterdam vinden. En vorig jaar heb ik dus de Music Matters Award gewonnen van 2012. Waardoor ik dus dan de muziekambassadrice van Rotterdam ben geworden. Oké, je bent belangrijk voor Rotterdam dus? Sorry? Je bent belangrijk voor Rotterdam dus? Ja, het is wel een titel wat ervoor heeft gezorgd om dit album te maken dit jaar. Ja. Oké, dit nummer wat je nu gaat spelen, staat het ook op het album? Ja, sorry, ik moest even... Nadenken mag altijd. Ja. Het nummer heet Time to Change, waarom heet het zo? Ja, in de tijd dat ik hem heb geschreven was het echt met het gedachte van oké, nu is het even tijd om te veranderen. Op wat voor manier wat bedoel je? Voor mij was het heel erg persoonlijk toen. Ik voelde me heel erg moe en ik moest altijd achter feiten aanlopen om ervoor te zorgen dat ik ergens goed deadlines kon halen. Met school wel bedoel je? Of waar heb je het over? Met school en met optredens, want naast school dan doe ik ook optreden, net als bijvoorbeeld met Reversed Orchestra, dus daar was ik ook gewoon heel erg mee bezig. En dat gaf natuurlijk gewoon een thema van, het is inderdaad gewoon een tijd om te veranderen. Als je echt wilt bereiken wat je wilt, als je je droom wilt najagen, dan moet je wel bepaalde dingen gewoon ervoor doen om daarvoor bereid te gaan. En is er ook echt iets veranderd of is het gewoon uiteindelijk zomaar een nummer? Het gaat alleen maar door. Voornamelijk voor mij is dit nummer echt mijn kindje, in ieder geval. Daar begon het eigenlijk mee wat betreft mijn album. En het is echt een ding wat ik nog steeds erg geloof in het leven überhaupt. Het is niet alleen zozeer gewoon voor mezelf, maar het is in iets van... Ja, als je echt iets wilt betekenen of als je echt iets anders wilt doen, zorg ervoor dat je gewoon zelf ook verandert eerst. Nice, ik wil het horen. Thanks. Ja? Oké, let's go. I'm
myself, but the feeling keeps coming. Every way where creativity should be. My mirror is starting to tell the truth, which reveals the top as a sound of the collapse. Should I stay until the end, or should I just let them walk away? Walk away. I take the very first step to my own freeway. Then it's time to change. Leave it all behind, cause you know that it's time to change. And not easy to face, but tell that you went away. It's time for you to have a say into your life change. The zitten. Wie blijft er weer zitten? De zure man met de hoed.